Een aantal Zeeuwse scholen neemt maatregelen tegen spontaan in de fik vliegende fietsaccu's. Want het kan goed misgaan. Wat die maatregelen zijn, dat hoor je zo meteen. En verder. Er is opnieuw ruimte op het stroomnet gevonden. En het verraad van Jezus in een auberginefabriek. Goedenavond. De ene school wil ze gewoon niet meer binnen hebben. De ander heeft er speciale kluisjes voor laten maken. Zeeuwse middelbare scholen nemen maatregelen tegen de elektrische fietsaccu's die in brand kunnen vliegen. En niet alleen zij nemen het zekere voor het onzekere. Dat doet ook fietsenmaker Mark de Vilder uit Sluis. Bij hem ging het eerder mis. Ik was hier gewoon aan het werk. Alles afgesloten. Ben ik naar boven gegaan. En ik ben, denk ik, een 3/4 uurtje later, hoorde ik grote klappen. Ik dacht, dat kan helemaal niet, alles is uit. Dus ik doe boven de deur open. En toen stond de boel onder de deur ook. En toen was het een fietsaccu. Brandblusser gepakt, uitgeblazen. Daarna heb ik hem buiten gedeponeerd. En de brandweer gebeld. En die fietsaccu was aan het opladen? Nee, de fietsaccu was niet aan het opladen. Heel spontaan is die afgegaan. De sporen van de ontplofte accu zijn nog steeds zichtbaar in de winkel en de schrik zit er goed in. Daarom neemt Mark verschillende maatregelen. Rookmelders zijn allemaal aangepast. En s'avonds gaan alle accu's uit de winkel. Ik heb een kluis laten maken en die is 100% hermetisch afgesloten. Dus als er iets gebeurt, dan blijft het eigenlijk in de kluis. Ik ben er iedere dag een half uur langer aan bezig. Maar voor mijn eigen gevoel is het heel prettig. En ja, het is gewoon veel veiliger. Hier in de studio verslaggever Mercy Kamermans. Mercy, deze fietsenmaker heeft dus maatregelen genomen. Zeeuwse scholen spreken daar ook over. Hoe gaan die ermee om? Nou, dat is dus verschillend. Wat overeenkomt is dat ze het allemaal heel serieus nemen. Ze maken zich echt wel zorgen over dat brandgevaar. Maar de uitwerking is heel anders. De een zegt absoluut geen opladen meer van fietsaccu's bij ons op school. En de ander, ja, die heeft dus bedacht van we kunnen ook iets doen dat het wel kan. Bijvoorbeeld bij het Swing College in Oostburg. Daar hebben ze oplaadkluisjes geplaatst in het fietsenhok. Ik woon in IJzerdijk, ongeveer 10 kilometer of zoiets. Dus het is best wel af en toe makkelijk als je dat hier kan opladen. Dan heb je een hele accu vol heen en accu vol terug. Vroeger lagen ze in de receptie, achter de receptionisten. Super gevaarlijk natuurlijk. Er gebeurt tegenwoordig veel met ontploffingen en brandjes ermee. Dus vanuit veiligheid zijn we dit project gaan doen. Sommige scholen zijn van mening dat de fietsaccu thuis moet worden opgeladen. Maar de praktijk is weer barstiger. Het zijn pubers, die vergeten dat. En ja, ook wel natuurlijk, sommigen hebben een tweedehands fiets. Dan gaat de batterij ook wat sneller leeg. Als het koud is, dan is het toch wel fijn dat je kan opladen. Ook andere scholen hebben inmiddels interesse getoond in de oplaadkluisjes. Collega-scholen natuurlijk, vanuit Terneuzen en Hulst, die zijn nu wel geïnteresseerd natuurlijk. En ja, waarschijnlijk gaan die ook wel overstappen. Nou, thuis opladen werd natuurlijk al even aangestipt. Dat moet natuurlijk ook wel veilig gebeuren. Hoe kan je dat doen eigenlijk? Nou, er zijn wel een aantal tips. Gebruik bijvoorbeeld geen goedkope, niet-originele oplader. Dat gaat vaak mis. Zorg ook dat het goed gekoeld wordt. Gooi je geen deken over die accu heen als je hem aan het opladen bent bijvoorbeeld. Wees ook heel voorzichtig, want zo'n accu is heel gevoelig voor stoten en vallen. Ja, je kan gewoon niet altijd alles voorkomen, maar voor een deel dus wel. Mercy, dankjewel. De Tolense brug is weer open voor wegverkeer. Sinds 14 maart was de brug gesloten. Dat was nodig omdat de werkzaamheden eind vorig jaar niet op tijd klaar waren. Dit keer verliep het werk wel voorspoedig. Tot 17 april geldt er nog wel een snelheidsbeperking van 50 km per uur. En dat is omdat er nog landbouwverkeer op de hoofdrijbaan rijdt. De maatregelen in Hulst vanwege de vogelgriep net over de grens in België zijn opgeheven. Daardoor kunnen pluimvee en eieren weer van en naar de bedrijven en kan weer mest afgevoerd worden. De maatregelen golden vanwege vogelgriep in bedrijven in Sint-Gilles-Waas en Stekenen. Een opvallend pleidooi van de Terneuzense afdeling van de PVV. Zij willen dat raadsleden voortaan een verklaring omtrent het gedrag aanvragen. Er komen steeds meer mensen bij die je ook niet zomaar 1, 2, 3 zelf kent. En dan denk je van, zo ziet de burger dat misschien ook. En daarom is het misschien toch goed om een VOG te overleggen voor die mensen.
Zandman wil door de invoering van die VOG het vertrouwen in de politiek versterken. Maar makkelijk wordt dat niet, want volgens de wet is het verboden. Omdat de wetgever in Nederland vindt het heel belangrijk dat zoveel mogelijk mensen zich kandidaat kunnen stellen. En daarom worden er eigenlijk zo min mogelijk beperkingen opgelegd aan het vak van volksvertegenwoordiger. De PVV wil kijken wat er toch mogelijk is om een VOG te vragen. Straks naar Terneuzen, waar verslaggever Anke met de acteurs van The Passion heeft gesproken. Maar eerst naar netbeheerder TenneT. Die komt met een nieuwe oplossing voor het bomvolle elektriciteitsnet. Door de drukte op het net beter te verspreiden en zo file te voorkomen, ontstaat ook in Zeeland weer wat ruimte. In Nederland werd 9 gigawatt aan ruimte gevonden. En daarvan gaat 700 megawatt naar Zeeland. Kortom, 700 megawatt is voor, als je zou vertalen naar huishoudens, een heel groot aantal. En het betekent dat we gewoon best wel wat klanten kunnen gaan helpen op de wachtlijst. dus goed nieuws voor de lokale bakker die wil uitbreiden. Alleen, hoe komt TenneT nu ineens aan deze oplossing? Simpel. Het propvolle stroomnet zit niet altijd propvol. Alleen tijdens de piekmomenten. Net als tijdens een file op de snelweg. En om dat beter te verdelen biedt TenneT bedrijven nu een ander contract aan. En met dit contract spreken we af dat 15% van de tijd dat wij kunnen zeggen, op dit moment mag je niet het net op. Of op dit moment moet je de auto in vergelijking laten staan. En dat biedt dus weer ruimte voor andere auto's, maar in dit geval dus elektriciteitsaansluitingen. Met andere woorden, op deze manier krijgt ons stroomnet iets meer ademruimte. 700 megawatt aan ademruimte. Maar let goed op. Ben jij een van de 226 ondernemers die op de wachtlijst staat, dan word je niet meteen morgen al gebeld. TenneT gaat kijken wie als eerst gebruik mag maken van de nieuw gevonden stroom. Dat gaat zeker nog 10 weken duren. Al sinds 2011 vertelt The Passion jaarlijks vlak voor Pasen het lijdensverhaal van Jezus. Met theater, spektakel en populaire Nederlandstalige liedjes. Terneuzen is dit jaar het decor en hoewel de live-uitzending pas op Witte Donderdag is, zijn er de afgelopen weken al veel opnames gemaakt in en rond Terneuzen. Zo is de auberginefabriek in Westdorpen het decor voor de scène waarin Jezus wordt verraden door een van zijn volgelingen. De eerste scène die hebben we opgenomen op een boot terwijl we met ondergaande zon Terneuzen invaren. Dan is het verhaal nog positief en blij en we komen binnen en het gaat goed. En nu gaat het wat meer de duistere kant op en dat vind ik ook wel weer interessant om dat uit te zoeken hoe dat gaat. In Terneuzen staat verslaggever Anke Tanihatu op de plek waar een groot deel van die uitzending zich gaat afspelen, het Stadhuisplein. Daar komt bijvoorbeeld dat enorme verlichte kruis ook naartoe. Anke, weet je al iets over de route van dat kruis eigenlijk? Die route die wordt dus tot op het laatst geheim gehouden. Het heeft alles met veiligheid te maken. Maar hier op het stadhuis waar ik nu sta, komt dan die enorme catwalk met de verteller erop en die Van Dijk. En daar zit ook de band en het koor daarachter helemaal. Dus dit wordt helemaal volgebouwd. De dranghekken staan hier al klaar. Want het wordt ook helemaal afgezet. Je kunt er, als je erop bent, niet eens meer af. Nou, en dat live gedeelte, samen met tot eigenlijk aan het veto van Pontius Pilatus die Jezus veroordeelt tot dat enorme kruis. Dan pas komt dat kruis deze kant op. Nou, dat is allemaal het live gedeelte. Maar zoals je zei, er zijn ook al dingen van tevoren opgenomen. En ik mocht kijken bij de opnames van die cruciale scène waarin Judas Jezus verraadt. Dus ik heb even met de acteurs gesproken. Het is wel echt een rol waarvan ik aan de voorkant alles bedacht. Van als ze daar nou eens voor bellen, dan denk ik wel dat ik het ga doen. Omdat ik er toch persoonlijk van overtuigd ben dat als het allemaal gebeurd is, dan geloof ik niet dat Judas zwart slecht was en Jezus wit goed. Dat is altijd een beetje een soort van, vanuit welk perspectief heeft die man gehandeld. We zitten dit jaar denk ik iets minder op van het is de man die altijd boos kijkt en slecht is en al weet dat hij hem gaat verraden. Zelfs op het moment dat hij dat gaat doen, zit hij toch nog met vroegingen, maar ik kan niet meer terug. Eddie die komt op een gegeven moment aan, die aanloopshots en de aanrijshots met de drones en de steadycams. En dat doen we straks allemaal aan het einde als we het duet helemaal... Het hele ding, The Passion, het is zo groot, het is bijna on-Nederlands groots. En dan mag ik ook nog eens deze rol spelen. Nou, dat is natuurlijk echt geweldig. Wat voor Jezus ga jij zijn? Nou, wat ik in ieder geval ermee wil, is je hebt natuurlijk, Jezus heeft het goddelijke. Het lot dat hem stuurt eigenlijk, dat hij weet waar hij heen gaat. Maar het is ook gewoon een mens. Dus hij heeft ook de menselijke emoties en de angst en het verdriet van de pijn van de lijdensweg die hij moet begaan. Voor jou is deze lijn
gedeelte wordt opgenomen, maar een groot gedeelte is straks in Terneuzen ook live. En dan moet alles in één keer goed. Hoe spannend is dat? Ja, het is natuurlijk waanzinnig spannend als je denkt hoeveel mensen er wel niet kijken naar de Passion. Daarbij heb je ook nog het hele plein vol staan, als het goed is, met heel veel mensen. Dus het is wel, ja, het moet gewoon goed. Het moet gewoon gelijk spot on. En dat is wel spannend, ja. En nog even, Anke, voor de trouwe kijkers van de Passion. Jezus laat zich aan het einde van het verhaal altijd nog 1 keer zien aan de mensen. Dat doet hij altijd op een bijzondere plek, vaak ook hoog. Soms door weer en wind. Heb jij al bedacht waar in Terneuzen dat zou kunnen zijn? Ja, voor mij kan het maar op 1 plek zijn. En dat is de plek hier achter me en dan helemaal boven op dat stadhuis. En wat je er ook van vindt, van deze kolos achter me, of je het nou spuuglelijk of prachtig vindt, het is een prachtig filmisch einde voor de Passion. Een spektakel wordt het zeker. Anke, dank je wel. Ook vandaag weer zonovergoten met mooie blauwe luchten. De temperatuur steeg naar 12 tot 15 graden. En er stond een matige wind uit de oostelijke richting. Morgen opnieuw veel zon, alleen dan wel wat sluierbewolking. Het blijft dan droog. En op woensdag en donderdag is er dan wat meer bewolking. Maar ook dan redelijk wat zon en nog altijd droge condities. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd online in onze app en uiteraard ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel mooie maandagavond.